Hoi, Christian Verwoerd hier. Ik zou deze zomer in de Grote Witte Tent spelen in Luxemburg bij jullie. En ja, het is natuurlijk een teleurstelling dat het niet door kan gaan. Ik weet ook wat voor mooie sfeer daar altijd heerst. Ik ben er één keer geweest en hoe gezellig het is. En nou, de geweldige natuur, de vakantiesfeer en ook de goede gesprekken, de mooie diensten. En ik kan me daarom ook wel voorstellen dat de grote teleurstelling is dat het niet door kan gaan. Maar daarom wil ik ook voor jullie een lied zingen en iets in, ja, eigenlijk inspreken hier om jullie toch een beetje te bemoedigen in deze teleurstelling. Ik ga een lied voor jullie zingen, dat heet Hoor je de vogels nog fluiten? En dat past denk ik ook wel heel goed bij jullie jaarthema van het niet zorgen maken, van het leren loslaten van dingen. Ik wil er kort iets over vertellen over hoe dat lied is ontstaan. Ik denk dat ik 2 jaar geleden heb geschreven. En toen ik hem schreef, dat begon eigenlijk op de fiets. Ik was bij een afspraak geweest. Het was best wel drukke tijd voor mij. Een tijd waarin ik met mijn hoofd vol zat met allerlei dingen. En toen ik bij die afspraak was geweest, toen kon ik, denk door een goed gesprek, ik weet het niet meer precies hoe dat ging, maar kon ik die dingen gewoon helemaal loslaten en fietste ik heel onbezonnen terug naar huis. En ik reed door de natuur heen en toen hoorde ik de vogels fluiten. En toen was eigenlijk de volgende vraag die ik me stelde van floten die vogels nou op de heenweg ook al? En bij wijze van spreken die dagen daarvoor ook. Of floten ze nu voor het eerst? Dat was voor mij alsof ze voor het eerst floten. Maar dat was natuurlijk niet zo. Ik kwam erachter dat die vogels die fluiten altijd. En er zijn altijd hele mooie dingen te zien in de natuur. Maar het probleem is dat ik het vaak niet zie. En dat ik de zegeningen van, nou ja, van de natuur of van de rust en de dingen die God geeft heel vaak aan me voorbij laat gaan doordat ik zelf eigenlijk te druk ben. Nou, zo is eigenlijk het liedje ontstaan. En nou ja, ik hoop dat je er een beetje in herkent. Want ik geloof dat als wij de dingen waar we vol van zijn, of waar we misschien bezorgd over zijn, of waar we over kunnen piekeren, als we dat leren loslaten, dan kan het echt de vrijheid geven. Dan kan het er ook voor zorgen dat we weer leren genieten van de dingen die God geeft. Dit liedje is eigenlijk een beetje een les voor mezelf, want het is iets waar ik, waar ik zelf ook van kan leren. Maar ik hoop dat het voor jou ook tot zegen zal zijn. En ja, over dat leren loslaten. Ik heb vroeger altijd gedacht dat als je tot geloof komt. 10 jaar geleden, toen kwam ik eigenlijk tot bekering. En toen dacht ik van, dit is een les, dat leren loslaten, dat leren vertrouwen. Wat ik 1 keer moet leren. En als ik dat eenmaal heb gedaan, ik heb me eenmaal overgegeven aan God, dan heb ik daar de rest van mijn leven profijt van. En dan hoef ik dat niet meer te doen. En nu kom ik erachter dat het leren loslaten, het leren vertrouwen op God, is datgene wat altijd eigenlijk terug blijft komen. Wat misschien wel de basis is voor alles wat je doet. Want loslaten is eigenlijk gewoon hetzelfde als geloven. En geloven is hetzelfde als vertrouwen. En vertrouwen is hetzelfde als jezelf overgeven. Het is eigenlijk, komt het allemaal op hetzelfde neer. En het is iets wat we eigenlijk elke dag weer moeten doen. En daarom heb ik dat ook in het liedje gezegd. Als je leert loslaten, alles bij hem neerleggen, ja, dan kan je de schoonheid van God zien, de grootheid. En dan kan je denk ik echt tot je bestemming komen en in vrijheid leven. Dus bij deze aanmoediging om dat ook echt te doen. En ik wil dat ook voor jullie zingen. En als je het lied kent, zing het gerust thuis. Of waar je dit ook ziet, met mij mee. Hoor je de vogels nog fluiten? Vogels nog fluiten, zie jij de boog nog in de wolken staan? Of zit je hoofd zo volgestopt, waardoor je onbereikbaar wordt en de zegeningen steeds aan jou voorbij gaan? De dief is bezig met stelen, hij rooft de vreugde uit je leven weg. Toch is het mogelijk in de strijd dat je van binnen wordt verblijd
als je alles wat je vasthoudt bij hem neerlegt. Dan mag je het weer zien, als je alles bij hem neerlegt. Als je alles in zijn handen legt, kan jij zijn schoonheid zien. Je mag het dan weer zien, al de goedheid in het leven. Alles wat hij jou gegeven heeft, je mag het dan weer zien. Dus richt je ogen naar boven, ook als de last je zich vertroebeld heeft. Want het blijft een zekerheid dat God je hele leven leidt. Oh, en dat te weten is wat echte rust geeft. Dan gaat de wereld weer open, de dingen die je zo vaak hebt gemist. Een zachte stem in de natuur, kleine wonderen ieder uur, die je steeds weer laten zien dat hij dichtbij is. Je mag het dan weer zien, als je alles bij hem neerlegt. Als je alles in zijn handen legt, kan jij zijn schoonheid zien. Je mag het dan weer zien, al de goedheid in het leven. Alles wat hij jou gegeven heeft, je mag het dan weer zien. Ik mag het nu weer zien. Ja, ik wens je een hele goede zomer toe. Ik hoop dat je toch een hele mooie tijd hebt, ondanks alle maatregelen en ondanks dat alles anders is. En ik hoop je misschien in de toekomst weer te zien. Groetjes!